Zo, je partij te klootzakken zeg hé. Ding nou eens even aan. Ja, rustig. Kijk dan naar die wind heen staat ook joh. Hey vuurvent. Ja. Ga weg met je harsensgek. Je staat precies voor die vuurtoren gek. Ja. Twisted freaks and twisted hoes. Warning, do not attempt any of the stunts you're about to see. Hier. Trani. Daar zijn we dan. Ja toch? Een lief vuurtje. Ja, zeker. Kijk, hier een vuurtje bij. Sowieso weer erbij natuurlijk. Ja, Altijd toch? met een Lachen, lekker biertje in mijn hand. Ja, Daar toch? lekker gezwommen in de zee. Ja hè? Biertje erbij. Kijk eens, Lekker, terras hierachter. prima ambiance hier. Ja, toch? Lekker vuurshowtje kijken zo. Gezellige bug. Prima naar mijn zin. Gezellige bedoeling. Ja, zeker. Kijk eens. Reuzenradje. Tenminste, reuzenradje. Ga een schommelenvuurtje. Persona sbagliata. Schommelvuurtje. Lachen joh. Nee, maar we gaan even kijken. Kijk, we konden eerst aan deze kant gaan staan, zeg maar daar ook. Maar dat is een beetje te ver. Dus we gaan even aan die kant proberen. Als dat niks is, kunnen we morgen altijd nog kijken. Voor aan de andere kant. Dus. Ja, maar je kunt die pier. Gezellig hoor. Zie je zo meteen bij de show. Hoi. Grote ballen. Oh, die kan wel lekker. Hoppa. Sutata's. Hier, kom nog een paar. Brr. Shit. Hier. En deze? Oh! Deze wel, zegt hij. Die is lekker. Gek hoor. Komt-ie. Oh! Lekker hè? Later, een tyfus. Hoi!
Boulevardfeest. Molentje. Frietjes staan weer in. Ik knip niks, hè? Maar hier ook. Dat is overal. Kraampjes. Troep. Nog troep kopen, boys. Maar ja, tering zo. Ja, dat gaat dan helemaal zo. Daar is. Oh. Leuk hoor. Jachthaven. Ja, het is best warm inderdaad. Om een korte broek aan moeten doen. Korte broek, hè? Ja, 28 graden nu, kijk. Ja, die uit. Kwart over 9. Ja. Dus. Lachen. Laat die mensen Hè? Ja. Ja, oh ja, dat hebben ze. Ja. Doe even gek, vuurtje. Pak hem bij zijn ballen. Zo, dan ga ik klap in één keer. Staat maar hartstikke eraf. Ja, joh. Mooi, joh. Ja, lachen, joh. Zit erin. Hey. Nee, ik ga daar niet in. Ik ga daar wel in. Italiaans kunnen we straks een beetje. Weet je hoe lang dat duurt? Als je erin gaat zitten, is de show weer voorbij. Nou, ik zie die show vanaf andere. Maar ze ga je erin dan? Lachen. Teringzooi. Hé? Teringzooi. Teringzooi? Ja, joh. Waarom? Ja, hoor. Hier, kijk dan, hier. Poort naar de Nee, joh. plek des onheils. Ja, zeker. Maar jammer dat we er 400 meter vanaf staan. Ja, dat is wel leuk inderdaad. Nee joh. Beter nog helemaal aan de andere Maar kant. dat maakt niet uit. Trek een koekje. Ja. Teringzooi. Hoi. Dat is die Matteo of Del Vicario. Ken niet anders. Gekste. Ja toch? Later en tyfus. Hoi. Gezellige straatjes. Naar de middagshow. Hollywood.
Hey, vuurvent. Ja. Ga weg met je harsjes gek. Je staat precies voor die vuurtoren gek. Ja, even nou. Ah, leuk. Ja, Luc, ga weg man, ik heb hem net. Daar is de avondshow ook. Dan zijn we in Napels. Vuurtorentje. Een paar boogjes natuurlijk. Leuk. Lachen. Dus. Lekker hoor. Anders doe je niet mee. Klootzaak. En die anders doe je niet mee. Tering hé. Zo, die gaan hoog zeggen. Ed, even vangen. Ja. Papier vangen. Dat was het. Wat? Lekker hoor. Oh, wel goed. Zet. Kijk weer de snippers joh. Lekker. Later tevens. Hoi. Hier Niet meer rode neus. jawel, rode neus. Ries op die klootzakje. Euro. Klaar voor de show. Volop druk, de boulevard. Nee, hier. Hier, zuipvent. Ja, hier, kijk dan. Komt weer met een sticker. Drankneus. Hier, kleutzaak. Drankneus. Hij pitje, kijk Ja, maar hier. lekker. Zit je daar te drinken? Je godverdomme 3 Bacardi Cola, man. Rum Cola. Kijk eens, lekker man, tuurlijk. Heb jij dan? Oude gek. Frikkie heb Cola. Frikkie heb wodcasinos. Vodcasinos. Wodcasinos. Sterk spul. Hij normaal aan de bier, nu hebben we amaretto met Wel colaatje. sterk Bacardi. Kijk dan je die vuurtje, dit heeft gewoon een 3 op joh. Ja, hij pleur ook. Ja, hij is gek joh. Wel lekker sterk hier ook. Dus, ja toch? Morgen van de Napels. Even even kijken. kijken. Napels kijken. Ja, kijk, hij heeft overal die stickers plakken gek. Helemaal niet joh. Kijk hem nou joh. Kijk, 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 dan spreek je even lekker, kijk op de graflul joh. Hoi! Nou, dit is ons auto. Ja.
Ronetje. Richting een strandje. Hierin. Ja terug, 3 keer erbij. 4 achter het stuur. Sowieso. Gaan we heen. Even naar Napels doen. Ja, is... Naar de maffia. Naar de maffia. Gewoon even Italiaanse bommen kopen daar. Ja. Ik ken dat gewoon. En vijanders zakken. Ja, precies. Kijk maar de wegen. Kijk daar hier. Een tractor op de Rijksweg. Dat wordt toch gek man. Mooi joh. Oké, later. We kunnen gewoon even stilstaan hoor, de weg. Ja, dat geeft niet. Lekker hobbelweg dit. Ja. Hij focust niet op Nee, dat snap ik. Hij focust niet. Wat een tering die, hij focust helemaal niet. We hebben gewoon verkeerd gereden. Gek man joh. Ja ook. Hier maken ze mensen dood man. Weg hier zo. Die is wel mooi toch? Ja. Pasquale! Lekker hoor. Hij vangt dat is eigenlijk wel dik hier hoor. Pasquale! Pasquale!
Hier is dit. Zo. Zo, die krijgen niet eens op, gek. Kijk toch. Ja. Zeker. Later, tyfus. Hoi. Nou, dit is onze auto. Ja, laatste dag. Hier zo, zoals beloofd. Zoals even naar de vuurwerkwinkel gaan, zeg maar. Ook in Trani. Nou, gaan we even naar binnen, gaan we even kijken hoe of wat. Ja, toch? Zo. We staan even achter. Dus er liggen al foldertjes. Zie je? Kijk, foldertjes. Dus die voorbeeld. Hetzelfde teken als die Pyrofolk Fantasia van uit Valencia, zeg maar, dat poppetje. Maar goed. Ja, kijk maar naar die prijzen. Oordeel zelf maar. Hier. Hier. Prijslijsten. Hier. Oh, even snel over, dan gaan we zo meteen daarheen, gaan we even die bunker in. Even het bunkertje kijken. Nou. Ja. Yes? Nou, gaan we even naar binnen. Dus, amigo. Hey, amigo. Ja, hier. Kijk hier. Twee. Klein bunkertje, maar gewoon leuk. Zo. Net even in die winkel geweest. Dit heb ik net gekocht. Gaan we zo meteen even knallen. Raffineert het. Dus. Dit is de laatste collectie. Je merkt het vanzelf al. Victory. Kijk hoor. Midnight Thunder. Yes. Diamond Collection. Jupiter. Knalpeuk. Victory. Serieus? Hoppa. Knap goed. Knap wel. Zeus, Color 3. Ja, Color 3. Merk interesseert ons niet. Grammetjes 162 gram. Ja. 200. Komt er waar? Nee. Sieren, mijn tering. Lekker hoor. Gewoon goed. Ja. Heilig. Victory. Even kijken. Rocket. Plutonium. Zeg gewoon wanneer zetten. Oh zo. Gaat goed voor. Die zijn gewoon goed hoor, voor die 15 euro. Of 20 euro, weet ik het. Lekker. Zo, het is een paar warm hier zo. Ja, het concentreren gezicht. branddieren. Oef, verdomme.
5,77 gram. Van Romano is dit. Van Romano inderdaad. Kijk. Oh ja, zijn die Au. black powder. Met, hoe heet die? Knetterballetjes. Oh. Hoppa. Ja toch? We gaan naar huis. Dus, Chesta Alba. juist. Pyrotechnica Chinese. Chinese. Doen we gewoon zo, Ja. culinair. Hey! Ja, een soort, Ja, dat gaat allemaal gewoon ja, niet. toch? Een soort 5 per 1 van de Blacielo, zeg maar. Het lijkt erop, maar dan met lont. Nou, dat hebben we hier. Dat hebben we hier. Ja. Zullen we deze ook nog even Deze pleuren gewoon apart zo, doen? Pleuren gewoon zo. Gewoon even apart deze ook. Wat zei. Ja, hopen dat ze allebei hetzelfde Dit zijn. dan. Dat is eigenlijk Oh ja, dat is babyrotjes. De rest erin We gaan even vriezen. openmaken, hè, want we donderen alles in die doos. En dan gaan we lekker naar huis. Gewoon even bier drinken, Peroni. Wacht, ik zet even het logmetje neer. Hier, babyrotjes. Mooie. Zo, die zijn wel dikke. Hier, babyrotjes. 3, 4. Dat pleurt erin. Zachte kut dingen. Er staat geen reuk voor. Ja, ja. Ja, kut. Oké. Oké, doe eerst deze even, Lucu. Kijk hoe. Hou jij die beet? Of het is, ja, of het is een krekkeling of het is een ding. Ja, rij maar gewoon. Ja, nou hoop dat die ene knal is. Ik hoop echt dat deze knal er is. Ja. Waarom zo ver, joh, vuurtje? Ja, die kleutzak. Godverdomme, joh. Ja, dit is knallen. Lekker? Oké. Zo, zweet in mijn ogen. Kleine dingen nog. Oké, doos. Dan gaan we naar huis. Iets achter. Ja, Dat inderdaad. is wat struik in de Hij gaat tegen die muur aan staan. Het is echt gorddroog. Ga je daar staan? Gek, joh. Tuurlijk, daar. Waar ga je heen dan? We gaan naar het hotel toe. Ja, oké, zeker niet. Lekker! Dat was hem. Oké, nou, jullie hebben de winkel gezien. En dit. Nou gaan we weg. Dus, gaan we even opruimen. En dan gaat het ook. Uittrappen. Vonkies. Laten. Tyfus. Hoi. Fakkels, van wie zijn die eigenlijk? Rick Ja, hier. Die Young Fireworks voor mij. Ja, lees maar hier. Grafgrammetjes, alles. Torcida. Nee. Ja? Fabricato Nello Rubicapo, Chinese. Weet ik, het gemaakt van rot hier. Victory. Oh. Ja. Zo, is een partij te klootzakken zeg hé. Ding nou eens even aan. Ja, rustig. Kijk dan waar die wind heen staat ook joh. Hey. Ja, hij ging niet. Hoi, zo, ja. Zo niet aan. Juist. Oh, zo, wat. Nee joh. Oh, ja, is gek joh. Oh, wacht even man. Ja joh. Oh zo. Moet wegpleuren, hè? Nee, nee, nee. Ja, niet mijn gezicht hè. Niet mijn gezicht hè. Oh. Kijk. Kleur op. Je gaat tegenaan houden. Wacht, zo'n gek maakt hier. Lekker knalt hij in één keer. Wel even zorgen dat hij goed uit is. Oké, mooi. Ja. Lekker. Lekker zo. Die erop of niet? Die los. Ja, doe ik los. Los even afsteken een keer. Rijdt ook wat. Wat zit? Altijd die doosjes erbij, hè? Altijd die doosjes en die grafgram. Er zit nog meer in, man. Die doosjes hier. En die grafgrammetjes. meenemen, Altijd die grafgrammetjes erbij ook. Altijd goed. Hier, Gaza. Hey, Gaza kan alles. Kom eens zien met die doosje. De Gaza kan alles. Ook dat pleunhuiskel. Kijk. Heel stadion. Die raket zit te bouwen, maar zit te kutten. Kijk dan. Ja. Goed. Romano, Ja, dat klopt. Trikpraat. Ah, lekker. Even raketten. Lekker.
Even raket helpen. Juist. Een beetje, toch een beetje hier, of niet? Nee, dat klopt, het Ja, kamer. ja. Even meegepikt. Oh, je hebt gelijk eindbom. Dit is eindbom. Een dikke eindbom. Oh, ik doe gewoon zo niet. Hier, hè? Wacht even. Kijk, hier gewoon een dikke eindbom. Oh, die heb ik al gehad, geloof ik, man. Wat is dit? Komt er nou even uit, hoor? Ja, nee, pak dat. Klootzak. Jij ook? Denk je allemaal vuurwerk af? Dat is doen, man. Is gewoon bij je. Kan niet. Dat gaat niet. Ja, dat klopt toch eens. Allemaal trekken. Oeh, sommige knallen. Jawel. Sommige knallen. Man. Die knal, denk ik. Hoop ik. Zo, leuk, ja. hoor. Die kiezen Gewoon een hard spul. Christus. Gewoon goed. Goed lontje. Ja, die gaat gelijk. Ja. Ja, dat was wel gek. Ja, Lekker. is goed. Van batterijen knallen. Hoi. Ja? Ja, gewoon brand erin aan de bovenkantje. Oh, die moet ook bij. Oh. Nee, nee. Alles moet op. Goed. Juist, bovenkant boek. Juist. Goeie. Oké, Oude. stook in Italië. Snapte. Hoi, snapte. Pievers. Asquale!